Hoi, ik ben Lia en welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag ga ik allemaal sportkleding voor jullie passen van het merk Stronger. Ik heb er al heel veel van gezien en gehoord op YouTube en op Instagram. En ik was gewoon heel erg benieuwd hoe die sportkleding eigenlijk zou zitten. Ik ben zelf best wel een fan van sporten. Ik ga regelmatig naar de sportschool. Nu, omdat we corona hebben gehad, is het natuurlijk wat minder geweest. Maar ik ga binnenkort weer vaker. En ik kan ook al zeggen dat ik al één keer heb gesport in een van de outfits die ik ga laten zien. Deze video is een betaalde samenwerking samen met Stronger. En ik heb dan ook een kortingscode voor jullie. En die ga ik stellen aan het eind van de video. Dus blijf kijken. Alle prijzen zou ik hier neerzetten in de video. Bij alle setjes en alle items. En in de beschrijving vind je ook linkjes naar de items. Dus dat komt vast helemaal goed. Het eerste item wat ik binnen heb gekregen is deze crop top. En hier heb ik dus, deze komt ook uit de was. Hier heb ik dus al in gesport. En deze zit echt fantastisch. Hij heeft zo'n geribbeld stofje. Hij is een beetje grijsachtig. Hier zie je Stronger staan. En deze heet de Seamless Rip Crop Top. Ze zitten in zulke mooie pakjes. Maar ik heb deze dus al gebruikt. En de kleur is 9 Iron. Dan heb ik daar ook een bijpassende legging bij. Heeft hetzelfde rib stofje. Wat ik ook zo leuk vind aan Stronger is dat het eigenlijk voor alle maten is en voor alle shapes, zeg maar, vrouwen. En ze hebben ook heel veel nog met bloemetjes en zo. Ik ben meer van de wat rustigere kleuren. Maar als je denkt, goh, ik wil een wat fleurige legging of sportoutfit, dan hebben ze die daar ook. Dus ga dat dan zeker eventjes checken. Ik vind dat in deze leggings en sportoutfits je lichaam echt super mooi uitkomt. En ook op hun Instagram, ze laten echt niet alleen maar afgetrainde modellen zien, maar gewoon alle... ja, all kind of woman, zeg maar. En dat vind ik heel erg tof. Volgende heb ik ook al gedragen. Dat kon ik gewoon niet laten. Die heb ik gelijk, terwijl ik hem had binnengekregen, aangedaan. Dat is deze broek. Maar dit is dus een hele chille chillbroek. Ik weet niet, ik gebruik hem niet echt om in te sporten. Want dat is niet zo'n heel erg fijn stofje, denk ik, om in te sporten. En er zit ook een hele toffe top bij. Ook crop top. En dat is gewoon echt een vet leuk setje om in te chillen. Dan heb ik nog drie items die ik nog helemaal niet heb opengemaakt. Zo zit ze dus verpakt, dan zie je dat ook eventjes. En dit is de... is dat tights? Ja, gewoon tights. Dit is Huntress / Black. Oeh. Kijk, wel leuk dat jullie ook nog een soort eerste reactie zien. Oh kijk, deze zit hier een soort... kijk of je het goed kan zien. Een soort vakje dat je nog achterin iets van sleutels kan stoppen als je bijvoorbeeld gaat hardlopen. Deze is zwart, maar heeft hier zo'n randje. Ik heb trouwens al mijn leggings volgens mij allemaal in maat... oh, die crop top was in maat XS/S. En die andere was in... die legging was in maat XS/S. Deze is in maat S, want ze zeiden... goh, veel vrouwen vinden dat het wat strakker zit. Wil je misschien een grotere maat? Ik heb normaal XS, dus... nou, we gaan zien hoe deze staat. En dan heb ik daar ook een... kortere versie van. Zodat je ook natuurlijk in de bloedhete zomer, die we volgens mij wel gaan hebben, aan kan doen. Even kijken wat hier allemaal op staat hoor. Oh, get features on Instagram. Nou, dat kan ook allemaal. En hier zit dus ook weer zo'n zakje in aan de achterkant. Really nice. En dit is nog een crop top. Ja, een soort van sport BH. Dat was die andere ook. En hier zit vulling in. Ik ben daar wel benieuwd naar. Want in die andere crop top, daar zat geen vulling extra of zo. Maar ik ging naar mijn sporten en ik hoefde er geen BH onder. En met deze denk ik dan ook niet als er vulling in zit. Maar dat ligt ook denk ik aan je eigen maat. Want sommige vrouwen die hebben gewoon een wat grotere borstmaat. Cupmaat is dat. Borstmaat. Grotere cupmaat. En dan kan het zijn dat je het wel fijn vindt om nog een extra sport BH onder een crop top te hebben. Dus dat. En dit is de... sportsbra Huntress / Black. Ook in small. Dus ik ben hier heel erg benieuwd naar.
Dit waren de items van Stronger. Ik ben er zelf echt super enthousiast over. En ik sport al wel een tijdje. Dus ik weet best wel of het fijn zit of niet. Ik vind de leggings allemaal heel fijn zitten. Je krijgt tijdens het sporten in de sportleggings niet echt een camel toe of zo. Wat ik ook altijd heel fijn vind. Ik dacht ik zeg het maar eventjes. Ik vind het gewoon heel fijn zitten tijdens het sporten. En daar ben ik echt heel oprecht en eerlijk in. Want anders zou ik het ook niet voor jullie promoten en laten zien. Wil je nou ook even een kijkje nemen op Stronger en denk je, ik ga ook even wat bestellen? Dan heb ik voor jullie 20% korting met de code... Oké, ik weet even niet meer aan welke code het is, maar hij staat hier. Volgens mij Julia20 of 20 Julia. Check eventjes hier. Ik zet hem ook nog eventjes in de beschrijving. En ik zet ook in de beschrijving tot hoe lang die geldig is, want ik weet dat ook niet meer helemaal uit mijn hoofd. Maar dan heb je misschien ook nog eventjes wat tijd om na te denken. Ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden en ik zie jullie weer graag bij de volgende video. Vergeet me niet te volgen op Instagram, vergeet deze video niet te liken en vergeet niet te abonneren. Want ik zie dat een heel groot gedeelte van jullie niet geabonneerd is. Dus doe dat even. Tot de volgende keer. Doei!